Welke aanpassingen heb je op je telefoon gedaan om apps goed voor jou te laten werken? Dus welke toegankelijkheidsinstellingen gebruik je precies? Ik gebruik VoiceOver. Daarbij heb ik vaak de braille leesregel via VoiceOver gekoppeld, zodat ik de apps kan gebruiken met zowel spraak als braille. En binnen VoiceOver heb ik heel veel instellingen aangepast, zodat ze voor mij goed werken. Denk aan bijvoorbeeld de spraakinstellingen en wat er wel en wat er niet wordt voorgelezen. Daar heb ik heel veel aanpassingen nog in gemaakt. En welke aanpassingen zijn er dan? Hoe lees je het voor? Welke instellingen zijn dat? De belangrijkste is dat de spreeksnelheid die staat heel hoog. Zodat ik wat sneller door een bepaalde content heen kan. En heel veel overbodige info staat uit. Dus bijvoorbeeld VoiceOver geeft standaard veel geluiden, veel extra informatie die je niet per se nodig hebt om de content te begrijpen. Die heb ik heel erg tot het minimale beperkt. Ja. En zijn er ook nog andere, want die braille leesregel, hoe werkt dat dan? Dat is een extra toevoeging aan VoiceOver. Ja. Je koppelt dat in VoiceOver en alles wat er op het scherm staat en uitgesproken wordt dan ook gepusht naar zo'n braille leesregel, zodat je het kan voelen onder je vingers. En zo'n braille leesregel is dan weer via Bluetooth verbonden met je telefoon. Dus dat is een extern apparaat wat je eraan wat je connect. Oké. En gebruik je nog andere toegankelijkheidsinstellingen? Ja, ik heb moet ik goed zeggen, de rotatie van mijn telefoon die staat uit, dus hij kan niet draaien. Okay. Ik heb de lettergrootte zo klein mogelijk staan. Dat klinkt misschien contraproductief, maar als je de letters zo klein mogelijk hebt, maakt het geen enkel verschil voor de spraak en past er wel meer op het scherm. Ja. En ik heb nog een aantal andere instellingen aanstaan, zodat mijn telefoon niet uit zichzelf aangaat bijvoorbeeld. Of dat bijvoorbeeld het scherm niet automatisch oplicht. Oké, en waren dat ze? Ik denk het wel. Ik zou even moeten nakijken, maar ik denk het wel. En Jesse, staat je scherm ook heel erg donker? Ja, goeie. Dat is nog een goeie misschien om te noemen. Binnen VoiceOver is er een functie om het scherm uit te zetten. Mijn scherm staat dus van nature zo donker mogelijk. En dark mode staat altijd aan, omdat dat het scherm nog iets donkerder maakt. En dan staat vaak ook het scherm uit binnen VoiceOver, omdat mensen dan niet mee kunnen kijken en dat het een stukje batterij spaart. Oh ja. En eigenlijk kunnen we deze vraag makkelijk beantwoorden, maar toch stel ik hem. Heb je dit gedaan omdat het noodzakelijk is of omdat je het fijner vindt? VoiceOver is omdat het noodzakelijk is. Maar alle andere aanpassingen en tweaks en dingen zijn vooral omdat ik ze fijner vind. Ja. Goed, de toegankelijkheid is altijd belangrijk. En toegankelijkheid zie je in heel veel verschillende vormen en op heel veel verschillende manieren. Maar als je als ontwikkelaar van een app bewust bent van toegankelijkheid, dan maak je vaak je app voor iedereen makkelijker. Of je nou een beperking hebt of geen beperking hebt, wordt vaak de app er simpeler in gebruikt door als die goed toegankelijk is.